Namens de club welkom. We hebben dit even beschikbaar gesteld. Voorop gesteld. Is de actie vandaag vanuit de sportvereniging opgezet. Gesteund door alle partijen. Maar waar we jaren voor gewerkt hebben, is ja, dat we met meer mensen richting Amsterdam gaan. Maar voor mij staan we hier wel om te laten zien ook dat het anders kan. Ja, en dat signaal moeten we afgeven. Ik kan, maar ik sluit me volledig aan bij Robert. We hebben echt jarenlang om tafel gezeten. Er komt misschien zelfs nog wel iemand van de supportersvereniging van Ajax. Dat kan je vreemd vinden, maar daarmee willen wij laten zien dat je daar sterker staat. Tegenover de gemeente en tegenover justitie en de hele rattenplan die het nu voor ons aan het vergallen zijn. Maar nogmaals, de grootste overwinning en ik hoop de eerste van vandaag is door naar Amsterdam te gaan, daar die petitie af te geven. Ik zeg daar ook nog wat voor de pers, die mag dan ook meeluisteren. Allemaal prima, weet je, maar dan weg en dan in de bus hier een gezellige wedstrijd kijken. Ik hoop dat ik op jullie kan rekenen. Dank jullie wel. Lekker op vijf kan je er ja, ze hebben geen plek voor 150 man extra hoor. Daar hebben ze geen inzet voor. En ze konden ons niet plaatsen. Nee. 150 man extra. Maar nou, okay. Die balen hoor, want die waren vrij. Ja, die balen is typisch. Ze zijn blij als we gaan. Het is niet als we de rechtbank komen, dan nemen de politie. Nou dan, geweldig hoor. Tot ziens. Oh, net is voor de deur ook, hè? Voor de deur. Ja, bij de brievenbus. Nee, jongen, je kan bij de brievenbus. Dan ik even weg. Was Dennis? Was Dennis van plan? Wie is dit, je? Die hebben echt zin erin, hè? Max van Tuin. Natuurlijk. Ja, ze willen allemaal. Ze willen erop. Hé, Theo? Die hebben echt zin op. Het liefst wil ze helemaal kast. Tuurlijk. Ja, dat doen ze heel snel. Ja, dat is echt een grote dag. Media, kijk, media allemaal. Heb je een mooie fotootjes, Mike? Oké, okay, gewoon lekker. Er was niet genoeg politie inzet in Amsterdam om onze veiligheid te garanderen. Kijk om je heen. Maar ik ga zo meteen deze petitie en deze verklaring afgeven aan het gemeentebestuur van Amsterdam. Ik ben net ook gebeld door de supportersvereniging van Ajax, die ons hier volledig in steunen. Dit geeft aan dat het niet alleen ons aangaat, maar het gaat eraan hoe de gemeente Amsterdam omgaat met voetbalsupporters. Als er 400 of 4000 uit Anderlecht komen, dan kan dat. Maar 500, dat kan net uit Utrecht. Maar 650, dat is te veel. Daarom normalisatietraject. Dat we 9 jaar geleden ingezet zijn. 9 jaar geleden zaten we met nul. Zowel uit Amsterdam als uit Utrecht. We hebben heel hard gewerkt en we zijn hier gekomen. Wij laten nu zien dat wij op een normale manier de wedstrijden willen bezoeken. Uit en thuis. Ik ga het aanbieden en ik hoop echt dat er wat aan gedaan wordt. En dat de gemeente Amsterdam zich eens flink achter de oren gaat krabben. Hoe hun interne organisatie is georganiseerd. 9 jaar zitten wij aan tafel. Er zit een nieuwe die weet niet wat er de 8 jaar daarvoor is afgesproken. Ik meld een demonstratie aan. Ik krijg niet eens de bevestiging. De bevestiging moet ik krijgen van de politie Utrecht. Ze hebben niet eens het fatsoen om een mail terug te sturen en te beantwoorden, wees welkom. En dat vertegenwoordigt dan de stad Amsterdam, die zegt zo open en transparant en eerlijk en oprecht naar iedereen te zijn. Wij voelen ons in de maling genomen en vinden ons niet serieus genomen, ondanks onze jarenlange investering. Ik vind het echt jammer dat degene van de vertegenwoordiger van de supportersvereniging Ajax, die niet bijstaat,
Want dit gaat verder als Ajax-Utrecht. Dit gaat veel verder. Ik hoop echt dat de KNVB en dat iedereen hier aandacht aan gaat geven. En dat we na het aanbieden van deze petitie ook eens uitgenodigd worden op de thee bij Halsema. Waar we ons verhaal nog eens een keer stevig kunnen uitleggen. En onze kant van het verhaal eens kunnen vertellen. Ik zie dit, dat wij hier staan nu als supporters. Ik wil jullie echt ontzettend bedanken. Top dat jullie meegegaan zijn. Op deze manier laten wij zien dat wij het kunnen. Dit is de eerste overwinning van vandaag. Laten we hopen op 2. Dank jullie wel. Gemeente Amsterdam is er niet. Het is zondag. Dus we gaan hem nu in de brievenbus deponeren. En we hopen op een uitnodiging. Ben je echt boos, hè? Ik ben echt heel erg boos. Ja. Ik ben vrijwilliger. Ik doe dit werk erbij. Ik heb 9 jaar lang. Ik heb snipperdagen genomen. We zijn naar de KNVB geweest. We zijn naar Ajax geweest. En nogmaals, dat wil ik echt benadrukken. Ajax treft geen blaam. Dit is niet iets van de supporters. Dit is iets van supporters. Stelselmatig. In een hoek neerzetten. Nou, we laten het nu zien. We zijn echt met jongens die al jarenlang meelopen. Wij willen gewoon het voetbal bezoeken op een normale manier. En als je daarover in gesprek bent, en dat zegt de gemeente Amsterdam dat ze zo graag in gesprek zijn, maar als het dan even niet uitkomt, dan wordt het gesprek op een kant geduwd die hun uitkomt. Nogmaals, of er 500 of 650 supporters vandaag waren geweest, dat had niet uitgemaakt voor de inzet van de politie. En als ik dan zie hoe warm we hier verwelkomd worden met al die politie. Ja, jongens. Dit is de wereld op zijn kop. En het voetbal kan niet zonder supporters. Voetbal kan niet buiten supporters. Daar is het voor. Wat gaat u precies eisen? Ik ga eisen dat ik ga niks. Ik wil gewoon in gesprek. Ik wil gewoon dat een investering van de afgelopen 9 jaar nu niet 5 jaar teruggeslingerd wordt in de tijd. Dat wil ik. We zijn met z'n allen een traject ingegaan. Dan kom je op een gegeven moment op het moment van nu moeten we opschalen naar 650 supporters. Dan moet je ook zo goed zijn dat je zegt dit traject zijn we ingestart. Nu gaan we dat ook werkelijk uitvoeren. Als je dat dan niet doet, dan moet je je schamen. Want ik voel me dan echt niet serieus genomen. Daarvoor heb ik niet al die jaren om tafel gezeten om tot dit te komen. De veiligheid kan gegarandeerd worden? Van wie? Ja. Waar welke veiligheid? Wat bedoelt u? Er is vanmiddag geen veiligheid nodig, want we zijn er niet. Dus de veiligheid, wij hadden gezegd, als het zo is dat wij zelf moeten investeren in een ordendienst, dat we wel naar die 650 kunnen, dan doen we dat graag. We hebben alle mogelijkheden bekeken. We hebben besproken met politie, gemeente, ook met Utrecht. FC Utrecht steunt ons volledig hierin. Die voelt zich ook gewoon aan de zijkant neergezet. Want nogmaals, die zit ook aan tafel. KNVB die heeft vorig jaar gezegd, jongens, het gaat zo goed, wij stappen er tussenuit. En nu stappen ze er tussenuit en nu zijn we weer terug bij af. En nu, zo meteen, als het misgaat, wij wilden niet het beschuldigende vingertje krijgen van, zie je wel, ze zijn het wel. Kijk, we zijn hier en we gaan zo meteen rustig. We gaan zo meteen, daar werden we gisteren, er is een herdenking voor de Kristallnacht. We gaan bij het Joods Monument een bloemstuk neerleggen. Wij zijn gewoon normale, rechtvaardige mensen die ook in het belang denken van alle supporters. En dat willen we. En dat statement willen we gewoon maken. En als de gemeente Amsterdam, nogmaals, die zegt zo open te zijn en hè, met z'n allen gezellig, shame on you. Shame on you. Ik ga hem nu in de brievenbus nemen. Oké, in de brievenbus nemen. Ja, dat is de enigste brievenbus. Zo, heel ik hoop even, dat het vervolg krijgt. Heel even voor de NOS nog, waarom bent u? Ik ben Utrecht hoor. Ik ben Utrecht hoor. Mikey! Even een paar kruisjes. Ja. 500 kruisjes. Thank you.
Hey,